Door het oplossen van het ego is er geen eigenbelang meer. Alle problemen en conflicten worden veroorzaakt door het creëren van scheidingen, terwijl jij ruimte zonder scheiding bent. Als elke scheiding verdwijnt, ben je vrij. Alle zwaarte, ernst en gewichtigheid verdwijnen. In die bevrijding verschijnt geluk en vrede. Prachtig. Blijf altijd en overal bij jezelf als open ruimte. Dan zal het doorwerken. Het is zo simpel, als je maar niet vasthoudt aan oude patronen. Laat die patronen gewoon oplossen in de oneindige openheid van jezelf. In de open sfeer is er niemand meer die handelt. Het handelen gebeurt vanzelf. De essentie van verlangen is authentiek. Het wordt alleen geprojecteerd op beperkte zaken. Dat stilt het verlangen niet, want elk verlangen is in de kern oneindig. Ga direct maar mee met de oneindigheid van het verlangen naar het geluk van eenheid. Wanneer je heerlijke wijn proeft, verdwijn je. Je gaat er zo volledig in op, dat alle grenzen vervagen. Zelfs als subject van het proeven ga je samenvallen met de wijn als object. Als dit in bewustzijn gebeurt, is dit realisatie. Radicaliseer deze realisering, dan breekt openheid totaal door. Blijf bij het besef van het groot zonder scheidingen. Dat is essentieel. Deze openheid is fundamenteel. Alle verschijnselen zijn van secundair belang. Verschuil je niet achter condities. Laat je door niets of niemand afleiden. Laat het laten totaal gebeuren. Laat de overgave maar plaatsvinden in een sfeer van vertrouwen en liefde. Dat is de directe weg. Word maar weer bewust van je aandacht voor de dingen en keer dan maar in je aandacht terug tot jezelf als de bron van de aandacht. Het is een terugkeer van jezelf in jezelf als stilte. Deze terugkeer gaat vanzelf. Als je van jezelf bewust bent en je laat je ontspannen, dan is er een oneindig vallen in de diepte van zelfzijn. Zo keer je werkelijk terug. Dan merk je, ik heb geen vorm om me aan vast te houden. Als je niet met alle macht vormen voor jezelf in stand houdt, als je die spanning loslaat, merk je hoe diep je in de ontspanning zakt. Daarin verdwijnen alle vormen. Alle grenzen verdwijnen daarbij. Er is geen verschil meer tussen zelf zijn en al het andere wat er is. De vorm van jezelf verdwijnt en tegelijkertijd verdwijnen ook de afgebakende vormen van de dingen die je eerst buiten jezelf stelde. In die terugkeer is er een eindeloze ontspanning, een totaal wegvallen van grenzen. Wat zich dan manifesteert, is het grote zijn, zelfzijn, bewustzijn. Dat blijft voorop staan, ook wanneer de ogen open zijn en vormen waarnemen. Die vormen hebben geen zijnswaarde, ze zijn alleen waarnemingen in jouw geest. De zijnservaring van eenheid blijft voorop staan. De vormen die zich tonen, blijven betrekkelijk daarin. De vormen die je zintuigelijk ervaart en de vormen die je in je geest maakt, alle vormen blijven ontzettend betrekkelijk en doorzichtig in dat grote zijn zelf zijn. Bij de terugkeer naar jezelf vanuit je aandacht voor de dingen buiten, zul je dus in jezelf iets moeten ervaren van het eigen zelf zijn. Hoe concreter die ervaring, des te beter. De eerste concrete ervaring is het eigen lichaamsgevoel.
Teruggaande kom je in je lichamelijke sfeer van je eigen lichaamsgevoel, je eigen gevoelslichaam. Dan is er direct de vaststelling, hier ben ik thuis bij mezelf. Dat kan een heel duidelijke gevoelsmatige vaststelling zijn van jezelf zijn. Je kunt nog verder daar naar binnen gaan, nog verder naar je kern. Dan is er nog sterker de ervaring. Hier ben ik helemaal mezelf. Hier kan ik me nog meer ontspannen en ervaren dat de ontspanning radicaal doorgaat. Dan verdwijnen de vormen van het lichaam en de ideeën over jezelf. De vormen verdwijnen en daarmee de grenzen en het vasthouden. Hoe meer je naar binnen gaat, des te opener je eigen sfeer wordt. In helderheid stel je vast dat er geen grenzen zijn, dat er geen scheidingen zijn. Je eigen zelf zijn valt samen met de hele werkelijkheid. Bij de teruggang naar de essentie van jezelf blijkt dat de essentie van jezelf de essentie van alles en iedereen is. Er is één essentie, zonder gescheidenheid. Je valt samen met het zelf van alles en iedereen. Kun je dat bevestigen? Ga kijken van binnenuit. Dan ervaar je het en stelt het vast. En wees bij het vaststellen eerlijk voor jezelf. Je stelt vast, zo zit het. Dat is een directe vaststelling zonder allerlei denkprocessen die de ervaring vertroebelen. Je stelt vast, je bent het zelf van alles, zonder problemen. Als je bezig bent de dingen op een heel nuchtere, heldere wijze te onderzoeken, komen zulke vaststellingen dat het wantrouwen verdwijnt. Intern ervaar je dat er geen scheidingen zijn. Dat is heel vreugdevol. Als je 's nachts naar de heldere hemel kijkt, zie je een waarheid die even uiterst eenvoudig als buitengewoon diepzinnig is. Wat zie je? De maan, sterren, planeten. Vereenvoudig je dat, dan zie je objecten die in de ruimte zweven. Dus waaruit bestaat het heelal? Uit objecten en ruimte. Als je een gevoel van ontzag krijgt wanneer je naar de ruimte kijkt, of een diepe verering voelt voor dit onbegrijpelijk mysterie, wil dat zeggen dat je een moment het verlangen om te verklaren en te benoemen hebt losgelaten en je bewust bent geworden van niet alleen de objecten in de ruimte, maar van de oneindige diepte van de ruimte zelf. Je moet van binnen zo stil zijn geworden dat je die enorme ruimte kon opmerken, waarin deze ontelbare werelden ontstaan. Het gevoel van ontzag komt niet voort uit het feit dat daar miljarden werelden zijn, maar uit de diepte die ze allemaal bevat. Er komt iets van herkenning in je binnenste op. Wanneer je je bewust bent van de ruimte, word je je niet echt ergens bewust van, behalve dan van het bewustzijn zelf, de innerlijke ruimte van het bewustzijn. Door jou wordt het heelal zich bewust van zichzelf. Als de zintuigen, die bedoeld zijn om vorm waar te nemen, stuiten op een afwezigheid van vorm, wordt het vormloze bewustzijn dat achter de waarneming ligt en alle waarneming, alle ervaring mogelijk maakt, niet meer verduisterd door vorm. Als je nadenkt over de onpeilbare diepte van de ruimte, of luistert naar de stilte vlak voor zonsopgang, komt er iets van herkenning in je binnenste op. Je voelt dan de ontzagwekkende diepte van de ruimte, als je eigen diepte, en weet
dat de kostbare stilte, die geen vorm heeft, veel dieper is wie je bent dan alle dingen waaruit de inhoud van het leven bestaat. Waarom zorgen kleine dingen voor het grootste geluk? Omdat echt geluk niet wordt veroorzaakt door het ding of de gebeurtenis, ook al lijkt het eerst of het wel zo is. Het ding of de gebeurtenis is zo klein en subtiel onopvallend, dat het maar een klein deel van je bewustzijn opeist en de rest is innerlijke ruimte, bewustzijn dat niet gehinderd wordt door vorm. De verschijnselen maken je niet blij, maar de ruimte die het aanbiedt. Die innerlijke ruimte, bewustzijn en wie jij in wezen bent, zijn één en hetzelfde. De vorm van kleine dingen laat ruimte over voor innerlijke ruimte. En vanuit die innerlijke ruimte, het ongeconditioneerde bewustzijn zelf, komt echt geluk, de vreugde van zijn, tevoorschijn. Maar het opmerken van kleine dingen vereist stilte van binnen en alertheid. Meditatie. Eerst zie je de kom van klei. Dan zie je de klei in de kom. Dan zie je de klei in de klei. Meditatie is niet het vergaren van kennis, maar het afrekenen met kennis.